Ik ben begonnen met de derde en ouderejaars koken. Vandaag kook ik en dan morgen ga ik bij de geschikte ook friet van bakken en eventueel chips. Ik heb hier 2 kratjes staan met elk 6 vakjes. Ik gebruik 3 knollen per kloon. Er kan altijd wel eens een keer een beetje een afwijker in zitten. En dan is het makkelijker om oordeel te vellen over kooktype en kleur en verkleuring. En ik heb in de kookpan ook 6 vakjes. En daar heb ik ook 2 lagen in. Ik heb tijdens het knollen verzamelen het nummertje op de knol gezet. En die gebruik ik nu weer als label. Hier de eerste kookresultaten. Ik heb hier nog wat liggen met gekleurde vleeskleur. Die moet ik maar even op laas koken. Want dat water zal wel vies worden in de pan. Nou is dit de Agia. Dat heet dan donkergeel. En daarnaast ligt de Aztec Gold. Dat noemen ze dan oranje. Dan heb ik hier materiaal liggen van Bio Impuls. Gemiddeld wel mooie kokers. Dus zoals ik al zei, morgen komt de friet erbij. Dan wordt het allemaal wat makkelijker. Kijken of ze gaar zijn. Als het mesje er zonder weerstand ingaat, dan zijn ze gaar. Dat is hier goed. Dat zijn er 6. Hier zit ook wat frieters tussen. Die hebben een hoge onderwatergewicht, hoge droge stofgehalte. En die zijn dan ook meestal losser in de kook. Vandaag aan het frituren. Ondanks dat ik boven de rivieren woon, noem ik het friet. Wordt hier ook wel patat genoemd. Maar de frietfabrieken, die heten hier geen patatfabrieken, maar die heten ook frietfabrieken. Dus laten we het maar op friet houden. Snij je eerst het nummertje er weer af als label. Als ik nu chips wil snijden, dan snij ik eerst een plakje van die aardappel af. En dan snij ik er 2 plakken chips af. En dan gaat de rest in de frietsnijder. En dan haal ik 3 staafjes uit. Een beetje uit de midden. In het midden zitten meestal de zwakste staafjes. Wat bakken betreft, dus die wil ik graag mee hebben. Dan doe ik ze even in water om het losse zetmeel eraf te spoelen.
blijft ook het vet wat schoner. En dan droog ik ze af. En gaan ze naar de frietpan. Dan zet ik maar even de afzuiger af vanwege het geluid. Ik gooi de friet en de chips gewoon bij elkaar in de pan. Op ongeveer 180 graden. En laat ze erin liggen tot ze helemaal uitgeborreld zijn. Ik kan me wel precies aan die 3 minuten gaan houden die ervoor voorgeschreven staat. Maar laat ik ze uitborrelen. De goede blijven gewoon goed. Al laat je ze 10 minuten in liggen. Na het bakken leg ik de chips wel even op een apart bakje. Om het wat makkelijker te maken met beoordelen. En dan komen ze bij de gekookte aardappelen te liggen. Die ik gisteren gekookt heb. Nu heb ik er hier 2 tegelijk in de frietpan gegooid. De linkse die heeft 470 gram onderwatergewicht en de rechtse heeft 370 gram onderwatergewicht. Dat zegt niks over de kwaliteit van de bakkleur, maar wel over het rendement. En ik had gedacht dat die linkse veel eerder klaar zou zijn, veel eerder gaar zou zijn. Maar dat is in dit geval niet zo. Niet wat ik verwacht had. Nu ga ik ze nog beoordelen op kooktype, kookkleur en verkleuring. Ik ga dat later even uitleggen als ik met de tweedejaars aan de gang ga. Want er zit er nog veel meer variatie in als nu. Kijk, er zit wel eens een grauwe in. Maar ik denk dat dat straks wel erger wordt. Wat ik wel even wil laten zien. Kooktype wordt in het algemeen losser als het droge stofgehalte hoger is. Vandaar dat het ook beter is om een frietaardappel te gebruiken als je stampot maakt. Maar het gaat niet altijd op. Kijk, deze en deze, die hebben hetzelfde droge stofgehalte. Toch is het kooktype compleet verschillend. En bruinverkleuring in de friet, dat wordt veroorzaakt door suikers die erin zitten. En die zijn ook vaak hoger als er een lage droge stofgehalte in zit. Maar deze liet ik net zien, deze 2. En je ziet wel, ze bakken allebei wat kleur betreft. Vaak is de chips wel bevestiging hoe goed dat ze bakken. Kijk, hier ligt ook best mooie friet, maar die chips is toch minder. De paasvlezige zitten best veel bonte vlekken in. Die is zelfs bijna helemaal geel, terwijl die vorig jaar prachtig mooi paars was. Die is dan wel goed. Maar dat geeft ook alweer bijzondere friet. En nog bijzondere chips. Hier ligt de Aztec Gold. Noemen ze dan oranje. Wordt bepaald door carotene. Carotene is een heel gezonde stof. Hier ligt de Agia. Dit is donkergeel normaal gesproken, maar als je hem naast deze ziet, dan lijkt hij wel veel lichter, maar hij is gewoon donkergeel. En dan hiernaast ligt de knol uit het zaad, de Saltistic. Ik had gehoopt dat ze mooi egaal waren, maar er zit toch nog wat verschil in. Dat zie je hier in de kokos, maar dat zie je ook wel in de friet. Ik friet alleen de nummers die afgelopen jaren goed waren in de friet en die een goed droog stofgehalte hebben. Vaak is het een bevestiging van cijfers die ik heb. En dingen die ongeschikt zijn voor de friet of
te laag onderwatergewicht, die bak ik al helemaal niet meer. Maar ik mag best tevreden zijn over de resultaten die hier liggen. En chips moet nog een hoger droogstofgehalte hebben. Chips heb ik hier eigenlijk niet bij liggen, wat knolvorm betreft. Ik heb er wel wat gebakken, maar die zijn dan vaak te lang voor de chips. Maar dat is een bevestiging voor de bakkwaliteit van de friet. Bedankt voor het kijken.